Dag iedereen. In de Evangeliën lezen we hoe Jezus met zijn discipelen per boot het meer van Galilea oversteekt. Die overtocht is amper 7 kilometer, maar ze dreigt uit te monden in een catastrofe, want er steekt een hevige storm op. Het lijkt wel een orkaan en de discipelen vrezen voor hun leven. De situatie is een beetje ironisch, want de discipelen zijn ervaren vissers. Ik denk dat Petrus met de nodige fierheid aan die timmerman heeft uitgelegd hoe je een schip bestuurt en wat je moet doen wanneer het stormt. Maar zo'n storm hebben ze nog niet eerder meegemaakt. Dat gaan ze niet overleven. Jezus lag in een diepe slaap op de achtersteven. In paniek maken ze hem wakker en ze roepen: Meester, kan het u niet schelen dat we vergaan? Jezus helpt niet om het water uit de boot te kieperen. Nee, hij spreekt de storm toe en het wordt windstil. Maar hij wijst zijn discipelen ook terecht met de woorden: waarom hebben jullie zo weinig moed? Geloven jullie nog steeds niet? En dan gebeurt iets vreemds. Want nu het helemaal stil geworden is, lezen we: ze werden bevangen door grote schrik. Het lijkt dat ze nu pas echt bang zijn. Waarom die grote schrik nu de storm voorbij is? Omdat ze Jezus' goddelijke macht hebben ervaren. Nu pas beseffen ze wie Jezus echt is en zien ze hun eigen zwakheid. Hun godsbeeld wordt gecorrigeerd. Jezus weet dat ze later te maken zullen krijgen met andere stormen. En dan zal hij er niet meer in levende lijve bij zijn. Jezus wil dat ze daarop voorbereid zijn en dat hun geloof en hun vertrouwen in God groeit. Ook wij zijn door de coronacrisis in een storm terechtgekomen. Onze situatie lijkt een beetje op die van de discipelen. En net zoals Petrus Jezus heeft uitgelegd hoe je een schip bestuurt, denken ook wij misschien dat we het beter weten. Het leek dat we het allemaal onder controle hadden. We konden het allemaal wel aan en we hielden niet echt rekening met wat God van ons vraagt. Eigenlijk hadden we God niet nodig. Maar dat is natuurlijk een misplaatste fierheid, want er loopt in onze wereld heel veel fout. We gaan niet met elkaar en ook niet met de schepping om zoals God dat van ons verwacht. En dan is er die onverwachte storm die alles tot stilstand brengt en waar niemand controle over heeft. Plots zien we onze machteloosheid en we vragen ons af hoe het verder moet. Ook vandaag stellen sommigen die vraag: kan het God niet schelen dat we vergaan? Moeten we hem wakker maken? Het is een pijnlijke vraag omdat het God natuurlijk wel kan schelen hoe het met de wereld gaat en hoe wij het stellen. Hij heeft er alles voor over, opdat we niet zouden vergaan. Dat gaat in de eerste plaats over onze eeuwige bestemming. Maar God is ook geïnteresseerd in onze dagelijkse noden, hier en nu. Misschien ziekte of armoede, onze gevoelens van eenzaamheid en ontmoediging. Maar Jezus stelt ook aan ons die tegenvraag: geloven jullie dat God kan en wil helpen? Een diep vertrouwen in Jezus is veel meer waard dan een paniekerig verwijt gericht tot een onbekende God. Nu het stiller is geworden en veel menselijke zekerheden wegvallen, horen wellicht meer mensen die tegenvraag: geloven jullie dat ik kan en wil helpen? Via deze video's willen we je bijstaan om die vraag te beantwoorden. Want ook jouw leven kan rijker worden wanneer je God leert kennen of beter leert kennen. 2000 jaar geleden werd de storm door Jezus onmiddellijk gestild. Vandaag blijft de storm maar duren. En wetenschappers zeggen dat er meer van die pandemieën kunnen komen. En ook meer gewone stormen en orkanen, nu het klimaat ontregeld is. Maar God wil ook jou in moeilijke tijden nabij zijn en helpen. Zelfs al blijft het stormen rondom ons. God kan de stormen in onze gedachten en gevoelens stillen. En hij kan voorzien in onze noden. Wanneer ons geloof in hem groeit
En wanneer we voor zover mogelijk zelf ook anderen helpen, dan geven we God de ruimte om ons te helpen waar dat nodig is. Dat is wat we jullie van harte toewensen.